It's up to this moment where we're spitting the vibe, cause we just feeling alive. How we feel the sound is coming arrive, so I'm just spitting in this vibe and I'm feeling so right. In this time, in this moment, and I'm just growing to the moment, and I'm feeling what I'm doing, and I'm feeling what I'm doing, cause it's coming from inside when I'm going outside, inside. Every language is good for me. Next up is the fish spit when I'm doing with it, so I'm just growing with it, so you can vibe with it. This is cool with it. Try to make something new in my mind when I'm just freestyling it, how I used to do it in the Los Angeles, spinning freestyle MCs, and we have the Broken Breath Assembly kicking it. Hey, mijn naam mij het wit of mijn naam mij het witte later ben je om te spitten hier op de Friese MC die je brengt, je de wie je Draymond. Nou is dit keer ik flow 5, ik weet hoe het dit Friese rappen steen op met die dingen die ik spit, want ik kom het niet verstaan dat ik dit in de hona hoeven het genoeg, want is dat we dit bij de koorhuis die lul met no brul ik los naar die dingen die ik breng, hoe ik hier in de song of zing en dat ik heb elk die beat spit, als ik op die beat spit, het is hoe het get als ik dit in een ruim spit, hoe griezelig dat ik dit nog weet, uit te hollen dat ik dit echt nog terug te wit te brengen, wat het is dat ik hier in de kim breng ik nog adem in mijn long, ik oefen het else die mee, wat ik in de breng, want ik breng die hele spit en ik bits wist te vier mij dit, maar wist dat ik je fun aan mij de Willem komt erbij en volk het ik me matte dit programma immers nog afsluiten van mijn baby maar mijn koor en de vibe is on, en de vibe is on, en de vibe is on. Wacht even! Yeah, writing history, just practicing something.